maken in de zin van hoe ga ik om met bepaalde vraagvalkuilen, dat je die herkent en dat je daar niet meer inloopt. Maar waar ik eigenlijk vooral op hamer, dat is, meneer of mevrouw, u communiceert niet alleen inhoudelijk, maar u communiceert vooral relationeel. Probeer in dat gesprek een relatie aan te gaan. Als je naar de televisie kijkt en je ziet een gesprek ontsporen, zoals we onlangs hebben gezien in de tv-studio met Yvan de Vadder en Yves Le Terme, dan levert dat alleen maar verliezers op. Uiteindelijk is dat de kijker die de grootste verliezer is. Wat zou je als advies gegeven hebben, Evert, op dat moment? Nou, wat ik altijd adviseer aan politici is, probeer toch zoveel mogelijk op een... Ik ga er dus niet individueel op reageren, ik ga er dus in algemeenheid op reageren. Ik zeg altijd, probeer zoveel mogelijk antwoord te geven op een vraag. Als je een vraag gesteld krijgt, probeer dan een antwoord op te geven. Maar heel vaak kun je, als je dat antwoord geeft, ook een bruggetje maken om dat punt wat je zelf belangrijk vindt en wat voor de kijkers waarschijnlijk ook belangrijk is, om dat naar voren te brengen. Natuurlijk is het ook zo, Evert, in bepaalde tv-uitzendingen moet het ontzettend snel gaan. Je hebt 10 seconden, je hebt 12 seconden. Op den duur, politicus, managers, mensen die een opinie hebben, moeten bijna in slogans spreken. Kijk, wij kunnen niet nu rustig praten. Ja. We nemen de tijd voor een rustig, boeiend gesprek. Hè? Ja. Maar vaak krijgt men die tijd niet. En ik heb de indruk dat een politieke dan vaak echt zegt, oké, ik wil absoluut die slogan erdoor hebben. Ja. Omdat hij tijd gedwongen is. Maar je moet dat niet als een blind paard erin rammen, zo'n slogan. Het gaat flexibel blijven? Nee, het gaat vooral om een stukje empathie wat je moet creëren. De kijker moet van je houden. Als de kijker niet van je houdt, dan kun je het beste verhaal hebben van heel de wereld. Maar het komt niet over. Kan jij dat leren? Kan jij dat mensen aanleren? Ik kan mensen leren hoe ze op een meer empathische manier hun boodschap voor de bühne kunnen brengen. En dat kan ik ze echt leren. En als ik ze dat leer, dan zullen ze ook vaststellen dat ze daardoor ook een grotere acceptatie krijgen. Want nogmaals, je kunt het beste verhaal vertellen. Als je geen acceptatie hebt bij de kijker of bij de luisteraar, dan heb je bijvoorbeeld al verloren.